over mijn moe van jou. We gaan jongens. Kom op rennen. Hup, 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 hup. Kom, jongens. Yeah buddy. Echt, ik kan niet eens opstaan. Auw. Auw. Oké. Nou ben jouw beurt. Ja, ik wil heel wat anders. Ik zou het wel zijwaarts doen. Op je hoofd, dat doet pijn. Toch wel? Ja. Auw. Ja, tegen de auto ook. Zo door de stront heen. Je hebt ook wel een handig gok, hè? Met je nieuwe Marokkanen als je Beek van den Berg afgesteten rollen. Vriend. Oh, Die is al oud. Oh. Oud, je hebt hem pas net een maand. Ja. Je wou zeggen je moeder. Ja, je moeder is oud. Nee, hou je bek nou eens over je moeder. Nou, zullen we doorgaan? Ik krijg honger.